Wat vind ik een leuke zomerplaat? Ik moet eerlijk zeggen, ik heb het niet gevolgd deze zomer wat er allemaal op de radio gebeurt qua zomerhits. Ik vind Mulder en Mulder die vind ik een leuke plaat hebben. Alarmfase Rood. Volgens mij is dat ook wel een kanshebber op een grote single. Ja, en voor de rest er worden zoveel leuke liedjes uitgebracht dat gelukkig is Nederlandstalig ontzettend populair op het moment. Ik ben er altijd zelf heel voorzichtig in om te zeggen ik heb de zomerhit van. Maar het wordt wel geroepen inderdaad dat het... ja, ik ben trots. Ik ben heel blij. Ja, eigenlijk is er al vanaf het jaar 2000 heel veel veranderd. Sinds ik heb de hele nacht liggen dromen is het natuurlijk in een stroomversnelling gegaan. En ja, we hebben natuurlijk heel veel dingen gedaan. Hè? Ik heb Ahoy een paar keer gedaan, Heineken Music al een paar keer gedaan. En we treden gewoon verschrikkelijk veel op in het land. En ik denk doordat je in het land ontzettend je best doet en je optredens goed doet, goed probeert te doen, dan gaat het uiteindelijk komt het dan vanzelf goed. En ja, het duurt even. Nou, sowieso gaat Viva Hollandia, die gaat een nieuw leven krijgen. We zijn nu bezig met de Zuid-Afrika versie. De studio is al bezig. Die rare toeter komt erin, die Savuela komt erin. Het wordt een percussieversie. Dus ja, Viva gaat gewoon door. Er komt een hele nieuwe aan. Er zitten nieuwe spelers in het elftal, dus we moeten hem een klein beetje aanpassen. Ja, Viva Hollandia kan altijd, hè. Die kan natuurlijk blijven. En ja, het grote spektakel in Zuid-Afrika, daar gaat hij zeker weer aan meedoen. Maar daarbij ben ik natuurlijk met heel veel nieuwe dingen bezig. Een nieuw album zijn we mee bezig. Nieuwe single moet er straks aankomen na Shalalala. Dus daar zijn we nog niet over uit wat dat gaat worden. Maar we hebben een paar hele goede stukken klaar liggen. Ik ga een theatertour doen voor het eerst van mijn leven. Ik heb nog nooit een theatertour gedaan. Dat vond ik een uitdaging. Dat vond ik heel leuk om te doen. Dus vanaf januari gaan we beginnen met de theatertour. 3 september, dat is al heel snel, sta ik in Caprera, openluchttheater. Dat wordt de kick-off van de grote theatertour. Ja, daar verheug ik me ontzettend op. Dat is een van de mooiste theaters van Nederland, openluchttheater. Ja, met andere woorden, er gaat heel veel gebeuren.